Ja, daar gaan we. Romy Radar, helemaal klaar voor de SCTX-beurs 2019, Olympiahal, Londen. Schitterende auto. Drone Buster Robin Raider car. Show is net open, nog niet druk, maar dat gaat zo wel gebeuren. En wat doen we met de radar? Wij detecteren drones zoals daar, die uitgevoerd zijn met een kanon. Dit soort drones, die moeten wij tijdelijk detecteren.